Laat een tijdelijke situatie jou nooit dwingen om permanente beslissingen te nemen. Maar je zal je afvragen, hoe dan, Goriaka? Hou in de gaten dat de slechtste beslissingen in je leven worden genomen als je heel opgewonden, verliefd of boos bent. Neem je tijd voor alles wat er in je leven gebeurt. Denk eerst na en dan handelen. Doe het nooit meteen en impulsief alsof je een onbeheerste emotionele bron bent. De slechtste beslissingen in je leven worden genomen op het hoogtepunt van jouw emoties. Kalmeer je, denk na, neem even de tijd, reflecteer, diep ademhalen en dan onderneem je actie. Gewoon, pinzin.